De lekkerste hamburgers maak je natuurlijk zelf. Dit hamburgerrecept heb ik gekregen van een kookse kijker. Om het te maken vermeng je eerst de kruiden, dus de cayennepeper, de gemberpoeder, paprikapoeder, korianderpoeder en gemalen foelie. Wanneer dat goed is vermengd, voeg je dat toe aan het magere runder gehakt. Samen met broodkruim. En daar maak je dan hamburgers voor. Door er eerst een bal van te maken en dan hem langzaam plat te drukken. Zorg wel voor dat de zijkanten echt goed dicht zitten. Want anders dan kan die dadelijk gaan scheuren. Dan verwarm je het bakvet. Doe je de hamburger in de pan. Schroei je hem dicht op matig vuur. Dan draai je hem om. Als je hier rondom dicht geschroeid is, draai je het vuur laag en dan laat je hem nog even navaren. Ik denk het 3 of 4 minuten tot het hartig gaar is. Dan haal je ze uit de pan. Hou de hamburgers warm. Met achtergebleven braadvet bak je dan de uienringen. De uieringen bak je ongeveer 3 à 4 minuten, totdat ze glazig zijn. Laat je uitlekken op keukenpapier. Dan pak je een cadetje of een bolletje. Die kun je eerst even toasten om hem iets krokanter te maken. Leg je de sla op, hoeft niet natuurlijk. Vervolgens de hamburger. De uieringen. Plak je tomaat en augurk, doe je het bovenkant van het bolletje erop